Grut alarm voor een man in het Vochteloerveen. Dus zo werd een grote heidebron wezen in hetzelfde gebied het Verlinier ook bron weer. Maar na een grote inzet van de bronwachter bleek dat het leesalarm weer. Na alle gedachten had een defensieoefening met reekswaardige van de melding. 5 partijen hebben interesse in een oername van het failliete recreatiepark Barradeel in Tjumerum. Een van de interesseerden is de Vereniging van Eigenaars die een vakantiewenning op het park heeft. Barradeel gaat begin deze maand failliet. Veel hebben we een vak op het CIO's op het Jerveen. Het gaat voor eerst om een proef van eerstejaars. Als er genoeg belangstelling is, kunnen studenten van een sportopleiding oplaad worden tot trainer. Verlinier begon het CIO's al met keertsen als lesvak. Dauma Staal uit Snits neemt het Snitse bedrijf Metal Finish over. Het gaat dan onder andere om de buizenafdeling en de gruthandel. De onderafdeling, Eurofinish, wordt toenaam terug een oud-meiwerker van het vierde bedrijf. Mijn werk in de 28 mensen aan het werk bleven. Joenen vannacht berint de loft wat, maar het bleef droog. De temperatuur leidt om de 10 graden heen. Morgen op een droge dag met zinnen, het werd als zo'n 19 graden.